Nooit dat bekendmaken is dat de neetopvanglocaties Jippenblauwe ont de opvang in het WTC Expo in Ljouwertiepen gaat, is bij het Rode Kruis even de druk van de chattel. Toch is het druk in het Ljouwerter actiecentrum. Henk, van ik ga Rode Kruis. Er moet van alles regelen worden, ook al hoegen de vluchtelingen eerst net wet te verhuizen. En het is dreig om de roosters rond te krijgen. Nou ja, dat wordt steeds dreger, want de meeste van uw vrijwilligers die werken ik. Dus dat maakt alle keer even tussen het werk terug en eerst een baan. En je merkt dat voor een hoop mensen zo langzamerhand een hele belasting begint te worden. Dus docht het Rode Kruis een oproep van vrijwilligers. Nou, dan gaat het om mensen met een EHBO-diploma of mensen uit de zorg die kennis hebben gerelateerd aan EHBO. En we zullen het heel mooi vinden dat we wat extra hulp krijgen die we koppelen kennen aan een Rode Kruis vrijwilligers, zodat u tenminste halveerd werkkennis is maar. Intussen had burgemeester Bilker van Kollemeloon de vluchtelingen in Kollem meedeeld dat ze langer blijven kunnen. Daar volgen applaus op, maar ook een soort vragen. Is Ljout dan het definitieve en worden we dan geregistreerd? Daar zitten ze heel erg op te wachten. We willen geregistreerd worden als vluchteling. En ik kreeg ook direct vragen, kan ik dan beginnen te studeren? Kunnen we dan de taal leren? Want ze zijn griezelig eager om die taal te leren. En dat merken wij ook al. Ze groeten al in het Nederlands en ze corrigeren mee. Toen ik zei goedenavond, toen werd het al jou over, toen zeiden ze goedenacht. Dus dat gaat fantastisch. Bilker is tevreden over hoe het dorp en de vluchtelingen mee omgaan. Kollem vangt het geweldig op. Er zijn 15 mensen naar het Sjerkenwest. Er is alweer een voetbalwedstrijd west. Er zijn keurtochten georganiseerd door het dorp. En moet nu, juist de mensen naar de Moenenwest te rennen. En taalkursussen voor de jong. Want ze willen die taal onder de knibbel gaan. De gemeente is jood in de oorlis gaan, maar de squallen in de buurt. Het doel is om de bijen les te gaan, dat ze langer blijven.